dat wat zo een aantrekkingskracht is, dat is dat waar je natuurlijk naartoe wil. De glimps. Weet je wel, het vonkje. Oftewel asprobruis. Weet je wel, het gevoel van, ja, de glimps. En je weet wat een glimps is. Wat is een glimps? Een inkijkje. Dus als ik vuur heb en er stoot uit de vlam, stoot er een vonk. Dat is toch het vuur, of niet? Is dat het vuur? Is dat een deel van dat vuur? Nee. Als ik het vuur heb en er komt dat vuur stoot wel eens wat uit, toch? Zo'n vonk. Is dat vuur of is het vuur? Komt dat vanuit het vuur? Dat is een glimps. Dus dat is een glimps van het vuur. En wat doen jullie met dat glimpsje? Wat zie ik dagelijks gebeuren met dat glimpsje wat je krijgt? En dan poef weg. En het is de glimps waar je iets mee moet. Daar moet je op focussen. Snap je? Het moment van een vonk is de complete focus. Want daar kreeg je een inzicht van het vuur te zien. Dus als mensen zeggen, oh, ik heb want dat heeft iedereen wel hier. En oh, ik heb dat vuur, ik heb het gevoeld. Of ik heb die ruimte in mezelf. Of oh, dat ik niets buiten mezelf nodig heb. De leegte. Ik schrijf, ik zit in die leegte, die oneindige leegte. Wow. Maar ik kan er niet blijven. Weet je wel zo? Ik kan er niet blijven. Dus je hebt een glimps gehad, snap je, van iets. En je focust nu weer, want je brein is er altijd wel weer om het feest, de slingers weer ergens op te hangen. En het weer heel druk in je kamertje te maken, weet je wel. En dus jou het idee te geven, want het is niks meer dan een idee, dat dat niet echt was. Dat is niet waar. Dat kan niet. Dat zijn we niet. Zo werkt de maatschappij niet. Enzovoort. Volg je wat ik zeg? En je bent alweer misleid. Je bent alweer afgeleid. Want afleiding is gewoon jouw naam. Dus als mensen jou vanaf nu bij de naam noemen, zeg je gewoon, ja, ik heet afleiding. En voor degenen die aan het wakker worden zijn, die zeggen, ik heet AA, anti-afleiding. Constant afgeleid zijn met, begrijp je? Met van alles. En het lijkt zo echt. Maar omdat je je steeds focust, en dat is heel naar. Wie van jullie heeft heel lang, hoeft geen vingers op te steken, maar gewoon getherapeut of zich laten therapeuten. Niks mis mee. Maar rationeel spiritueel bezig geweest. Rationeel spiritueel bezig geweest. Iedereen hoor. Iedereen. Want daar begint het namelijk. En dat doe je nu nog. Dat programma volg je nu nog. Dat maakt het zo raar. Die decepties zijn soms intens. Want je bent nog steeds aan het therapeuten in jezelf. Je bent nog steeds bezig op bijvoorbeeld dat je bewustwording hebt geleerd van een leraar of iemand die jou dat verteld heeft. Soms vraag ik wel eens, wie heeft jou dat gezegd? Hoe is dit? Niet dat diegene nou de fout is. Nee, zo bedoel ik dat niet. Maar wie heeft jou dat gezegd? Hoe kom je hierbij? Begrijp je? Hoe kom je bij deze nonsens? Of hoe kom je bij deze kennis? En die kennis die verzwaart je gigantisch. Begrijp je? Die hou je alleen maar vast. En uit een of andere angst of uit een of andere... Ik ben dit. Maar dat duurt echt wel even voordat dat zachte in je voelbaar wordt, zichtbaar wordt. Aantoonbaar in jezelf. Dus bereikt wordt van... ik merk dat ik door die kennis, door die overtuiging... Dus wat gaan mensen doen? Dan komt een beeld. En een beeld komt op met... ik ga altijd alleen in mijn tent zitten... En dan wil ik niemand om me heen. Dat doen de meesten hier van jullie natuurlijk. En dan, ik los wel alleen op. Dit kent niemand zeker?
Dit is niemand, die is niet bekend natuurlijk bij niemand. Nee, natuurlijk niet. Nee, maar goed, ik heb dat wel eens gezegd in het verleden. Ja, ik weet, het is vreselijk, vreselijk. Ik weet, ja. Het is echt niet, ja. Ja. Maar goed, ik ben ervoor gezwicht. Ja, en dan dacht ik, doe het wel alleen. En zo, hè. En dan alle rust en flikker op. En dan ging ik mezelf zitten peuten. Een soort van therapeuten. Van, ik voel, nou ja, noem het even. En dan schoten er allerlei verhalen door me heen. Van ik moet nu los hiervan komen. Ik moet niet die emoties volgen. Ik moet me niet zo laten misleiden. En dan kwamen de beelden uit het verleden. Dat ik me altijd afgewezen heb gevoeld. En dan kwamen de tranen. En dan bleef ik maar gaan. Net zolang totdat ik weer ergens een soort van oplossing had bedacht in mezelf. Van oké, nou zie ik het, ja. Volgens mij kom ik erg dichtbij. Oké, er zijn mensen die het leuk vinden. Die denken, ja, daar zit je, juist. En de anderen denken, het zitten letterlijk mensen zo. Kom ik te dichtbij? Ja? Dat wil je ook. Want als het goed is ben je jezelf meer dan beu. En wil je echtheid. Dus dit is de mind, dit is het ik, dit is jij, wat jij claimt als zo. Maar dat is echt nog overtuigd. Het zit echt ingebed in je. Je ademt het uit. Begrijp je? Zodra wij interactie hebben, wij zien elkaar, is er iets in je en dat wordt wakkerder. Het wordt helderder, rustiger, warmer, liefdevoller enzovoort. Iets gebeurt er in je. Tegelijkertijd is er ook iets in je aan de gang wat wil werken of wil meekijken. Zie je dit? Iets in je luistert nu. Als je nu niet slaapt, zeg maar, is er iets wat luistert. Wie luistert? Wie is dat? Dat is erg belangrijk. Dus er is 2 aan de gang ergens. Als je een beetje, mag niet 2, het is in 1 woord te zeggen. Er is iets wat blij is. En dat is wat je voelt bij me. Die aantrekkingskracht, dat mag je stralen. En aan de andere kant van, hoe hebben we dat? Weet je wel zo, dat. Er is iets aan de gang in je nu, op dit moment. Als het goed is in satsang, ben je alert, ben je wakker. Begrijp je? Satsang is een moment, altijd moment, elke dag is het moment om wakker te worden. Maar satsang 10 keer zo sterker. Dat is geen tijd van nonsens, zeg maar. Dus er is iets wat niet wil luisteren. Er is iets wat heel erg alert is. Dat is heel belangrijk dat je oplet in jezelf wat er gebeurt nu. Is dit mijn mind? Is dit de ik? Is het het ik wat meeluistert? Is er iets wat nog steeds zoekt naar oplossingen? Onderzoek dit. Begrijp je? Wie luistert nu? Dus er is iets wat zo moeiteloos gaat, of niet? Nou, maar te luisteren, herken je het of niet? Er is iets wat zo moeiteloos is, wat totaal hier is. Ontdek. Of zit je hier weer moeite te doen? Ben je hier weer? Is er iets waar je moe van wordt? Ontdek.